Boa noite para todos vocês, sejam muito bem-vindos, junto com o nosso amigo Paul Brenner, da Alemanha. Welcome, seja bem-vindo, pastor. Ja, welkom weer in Brazilië. Na een paar weken. Te laat. Maar ik ben nog hier en ik heb nog mijn hart vol liefde voor jullie allemaal daar. Eu quero agradecer a todos vocês, demorou bastante, mas eu ainda tenho um coração voltado para todos vocês. Oké, voor mijzelf, ik denk dat nauwelijks iedereen moet mij zo langzamerhand kennen. Da minha parte, eu acho que todos já me conhecem. Ik ben Paul Brenner, ik leef hier in Griesheim, dat is in de buurt van Frankfurt. Eu sou Paul Brenner, eu vivo aqui em Griesheim, perto de Frankfurt. Ik ben de leeftijd van 68. Minha idade é de 68. Heb 3 kinderen en 7 kleinkinderen. Eu tenho 3 filhos e 7 netos. Ja. Verder moeten jullie denken, ik ben te ver weg van Brazilië. Você não tem que pensar que eu estou muito longe do Brasil. Ik probeer tenminste de diensten na te gaan die jullie daar hebben. Eu tento acompanhar os cultos que vocês têm aí. Als het lukt met de moderne technieken, met transcriptie en KI, dan kan ik dat een beetje volgen. Com a transliteração, com inteligência artificial, eu consigo seguir vocês. En ik was natuurlijk geboeid van de dienst van de laatste zondag. E eu fui muito tocado no culto daquele que a Corey falou, terminando sobre as tribos. Die kon ik echt heel goed volgen, de getuigenis over de ogen van Patrick, bijvoorbeeld. Eu também vi o testemunho dos olhos do Patrick. En natuurlijk ook de preek van Corrie over de 144.000 in de Openbaringen 7. E eu também gostei muito da mensagem da irmã Corey sobre os 144.000 no livro de Apocalipse 7. Deze uitleg vond ik zo super goed en in een geestelijke manier gebracht. Dat moeten jullie allemaal bewaren. Essa explicação que vocês ouviram sobre as tribos foi de uma perfeição tão grande que vocês têm que guardar isso. Oké, dat was de inleiding. Isso é a minha introdução. Ok, Paulo, vamos começar. Laten we beginnen. Ja, oké. Vanavond ga ik ook met jullie naar het boek Openbaringen. Essa noite eu também vou levar vocês ao livro de Apocalipse. De laatste keer, een paar weken geleden, hebben we gesproken over eenheid en wat zijn de klimafactoren van het Koninkrijk van God. A última vez que eu preguei para vocês, eu falei sobre o fator climático diante de Deus, sobre guardar a unidade. En vanavond wil ik over het klima spreken, wat Openbaringen 5, hoofdstuk 5, laat ons zien. Hoje eu quero mostrar para vocês o clima no capítulo 5 de Apocalipse. Ja. Voor ik de tekst lees, heb ik nog een idee om vooraf iets voor te stellen. Antes de começar, eu tenho uma proposta de apresentar alguma ideia para vocês. Stel je voor, een architect heeft een groot gebouw ontworpen en de bijbehorende plan getekend. Imagine que arquiteto projetou edifício e desenhou os planos correspondentes. En de bouwvakkers kunnen dan volgens deze plannen werken en het idee van de architect in werkelijkheid omzetten. E os trabalhadores da construção podem então trabalhar de acordo com os planos e transformar a ideia do arquiteto em realidade. Eerst was het idee, dan het onderwerp in plan en dan de bouw. Primeiro houve a ideia, depois o desenho de plano e depois a construção. Wat zou gebeuren als niemand was die zo'n plan kon lezen en begrijpen? O que aconteceria se não houvesse ninguém que pudesse ler e entender o plano? Het idee van de architect
blijft slechts een idee. A ideia do arquiteto, então, apenas ficaria nos planos En de realisatie komt er nooit. e nunca se realizaria. Vandaar dat niemand deze plan kan lezen en verstaan. Por isso que ninguém podia ler e entender aquele plano. En hoe verschrikkelijk en triest voor de architect, de ontwerper en uitvinder van dit idee. Que terrível, que coisa triste que o arquiteto não encontrou ninguém que pudesse trabalhar ou executar essa ideia. Maar de architect gaat op zoek naar mensen totdat hij iemand vindt aan wie hij zijn meest geheime plannen kan toevertrouwen. Mas o arquiteto então vai à procura de pessoas até encontrar alguém a quem possa confiar os seus planos mais secretos. Wat een vreugde en blijdschap breekt er dan in hem uit en in de hele architectenbureau met alle medewerkers dat het werk eindelijk kan beginnen. Que alegria e felicidade que se rompe em todo o escritório de arquitetura, com todos os funcionários, que o trabalho finalmente pode começar. Ja. Je kunt dit voorbeeld ook toepassen op een schilder of een beeldhouwer of een componist zoals Beethoven. Você também pode aplicar esse mesmo exemplo a um pintor, a um escultor, a um compositor, por exemplo, Beethoven. Of een ingenieur die een geweldige machine heeft uitgevonden. Ou a um engenheiro que inventou uma máquina, uma grande máquina. Trouwens, Beethoven moest geschikte muzikanten kiezen uit de muzikale kringen van die tijd om zijn stukken uit te voeren tijdens een concert. Falando de Beethoven, ele teve que escolher músicos adequados dos ciclos musicais da época para executar as suas peças em concerto. Hij heeft een hele grote symfonie in zijn hoofd op papier gebracht met notas. En dan vindt hij misschien nooit iemand die kan dat lezen en spelen. Ele tinha na sua mente a sinfonia e escreveu as notas num papel, mas ainda talvez não encontrasse alguém que pudesse tocar todo aquele concerto. En dan wordt dit symfonie nooit bekend in de hele wereld. Se fosse assim, toda essa sinfonia nunca seria conhecida no mundo inteiro. Zo in deze tijd van 1800 ongeveer heeft hij natuurlijk muzikanten gevonden. Dat waren hele goede muzikanten. E por volta de 1800 ele encontrou músicos perfeitos, completos para executar. En toen in deze tijd waren er geen etableerde symfonieorkesters of zulke dingen, of filharmonieorkesters zoals vandaag in iedere stad. Aí não tinha como, naquela época não tinha, como hoje tem em cada cidade, em cada esquina, pessoas que são, que tocam e que são experts na música. Maar hij heeft de beste muzikanten uitgezocht, gelukkig maar. Dan is het gelukt zonder veel te oefenen. Mas ele encontrou os melhores músicos e até mesmo com pouco ensaio as pessoas estavam tocando com perfeição. Stel voor, onze geestelijke architect God in de hemelen heeft een plan. Imagine agora que nós temos um arquiteto que é Deus nos céus e ele tem um plano. En die is opgeschreven E esse plano foi escrito. in een boekrol en die kan niemand lezen. Foi escrito num rolo e ninguém consegue ler aquele rolo. Dan blijft dit plan op de duur altijd een geheim. Então, significa que aquele plano sempre ficou em segredo. Maar God zoekt mensen die wel dit plan kunnen lezen en in de werkelijkheid kunnen omzetten. Deus então estava à procura de pessoas que poderiam ler aquele plano e executá-lo com perfeição. En mensen, dit gedachte raakt mij. E esse é o pensamento que me toca nessa noite. Nu gaan we lezen Openbaringen 5, vers 1 tot en met 5. E agora nós vamos ler Apocalipse 1, Apocalipse 5, de 1 até 5. Ja, en ik zag in de rechterhand van hem die op de troon zat een boek geschreven van binnen
en aan de achterkant verzegeld met 7 zegelen. En ik zag een machtige engel, die met luide stem uitriep, wie is waardig om het boek te openen en de zegels te verbreken? En niemand in de hemel, nog op de aarde, nog onder de aarde, kon het boek openen of erin kijken. En ik weende zeer, omdat niemand waardig werd bevonden om het boek te openen of erin te kijken. En een van de oudsten zei tegen mij, huil niet of ween niet. Zie, de leeuw van de stam van Juda, de wortel van David, heeft gezegevierd om het boek en zijn 7 zegels te openen. Vi na mão direita aquele que estava sentado no trono livro escrito por de dentro e por fora, de todo selado com 7 selos. Vi também anjo forte que proclamava em grande voz, quem é o digno de abrir o livro e de desatar os selos? Ora, nem no céu, nem sobre a terra, nem debaixo da terra, ninguém podia abrir o livro, nem mesmo olhar para ele. E eu chorava muito, porque ninguém foi achado digno de abrir o livro, nem mesmo de olhar para ele. Todavia, um dos anciãos me disse, não chores, eis que o leão da tribo de Judá, a raiz de Davi, venceu para abrir o livro e os seus 7 selos. Ja. De tekst gaat verder van Openbaringen 5 over de troon van God. O texto de Apocalipse 5 ou 4? Nee, de tekst is de voortzetting van hoofdstuk 4 over de troon van God. O Apocalipse 5 complementa o capítulo 4 que fala do trono de Deus. En de troon is een beeld van het centrum van heerschappij of regering. E o trono é uma imagem do centro do governo. Wij hoeven ons de troon niet aards voor te stellen zoals een leunstoel. Nós não temos que imaginar o trono como a gente vê na terra, como uma poltrona. Troon en tronen zijn synoniemen voor het gebieden van macht, gebieden van heerschappij. Tronos são sinônimos de áreas de poder, áreas de domínio. Als wij dus de troon van God zien, dan zien wij hier eigenlijk de heerschappij van God. E quando nós falamos do trono de Deus, Deus tem o domínio, a mais alta autoridade no céu e na terra. Ja. En dan, even wat, heb het, waar heb ik deze pagina? Ah ja, ja. De boekrol die God in zijn handen heeft, is natuurlijk geen boek. Dat is in de oudheid kende men alleen boekrollen. Antigamente, quando fala de livro, eles não conheciam como nós temos hoje, era apenas pergaminhos. Ja. Rolos. En deze boekrol was volledig van binnen en van buiten beschreven. E ele era descrito por dentro e por fora. Wat betekent dit? O que significa isso? De boekrol beschrijft het plan van God. O rolo escreve o plano de Deus. En als die volledig geschreven is, dan betekent dit dat de hele plan is compleet. Er ontbreekt niets. Quando está dizendo que ele está escrito por fora e por dentro, então não existe mais nada para ser acrescentado, então ele está completo e não está faltando nada. Ja. In het Romeinse Rijk was het gebruikelijk dat de uitspraak van het oordeel aan de binnenkant gedetailleerd werd beschreven en aan de buitenkant een korte samenvatting te lezen was. No Império Romano era costume que o pronunciamento do julgamento fosse descrito em detalhes por dentro e breve resumo fosse lido por fora. Nu, als wij een beetje het hele boek Openbaringen kennen, se nós conhecemos pouco o livro de Apocalipse, dan beschrijft dat het totaalbeeld van de complete plan voor het herstel van de schepping. Quando você tem quadro geral do Apocalipse, você entende que o rolo contém o plano completo para a restauração da criação. Ja. En deze plan, die wordt uitgewerkt door Jezus Christus en zijn gemeente.
E esse plano é executado por Jesus Cristo e a sua igreja. Jezus Christus en zijn gemeente spelen daarin de hoofdrol. O papel principal está sobre Jesus Cristo e a sua igreja. Dus God, onze architect en de uitvinder, die heeft iemand gevonden, Jezus Christus en zijn gemeente, die wel het plan van God kan omzetten. Então Deus, como arquiteto, ele encontrou alguém para executar o seu plano, que é Jesus Cristo e a sua igreja. Dat herkennen we natuurlijk van de verdere hoofdstukken in Openbaringen. E isso você vai encontrar nos capítulos seguintes de Apocalipse. Maar nog zijn wij hier niet zo ver in Openbaringen 5. Mas o capítulo 5 ainda não falou de todas as coisas. Er zijn verzegelingen. De boekrol was verzegeld. Então você nota que existiam selos e esse rolo era selado. Dus er bestaat hier geheimen. Então tinha alguns mistérios, alguns segredos. Niemand mag deze geheimen ontvangen. Ninguém deve receber ou entender esses segredos. En de zegels zijn vergelijkbaar met de huidige gegevensbescherming. Os selos são semelhantes com a proteção de dados atualmente que nós temos, a proteção de dados. Deze informatie is alleen toegankelijk voor bepaalde mensen. Essas informações eram acessíveis apenas a determinadas pessoas. Het zijn geheimen. Eram segredos. En wie deze zegels opent, mag de inhoud lezen, begrijpen en uitvoeren. Então quem abria esses selos poderia ler, entender e executar o conteúdo. Ik heb vaak erover nagedacht, waarom is dat boekrol, de plan van God, nog een geheim? Eu sempre me perguntei por que o plano de Deus era um rolo selado, segredo. God wilde toch van begin af aan met zijn mensheid, met zijn partner, zijn plan uitwerken, of niet? Não era desejo de Deus, então, no início, de executar o seu plano com a humanidade? Dus ook bekend maken onder mensen. E não era desejo que todos ficassem conhecendo? Maar dit hele proces was gestopt door de zonde en de dood. Mas esse processo ele foi impedido pelo pecado e pela morte. Het boek wordt een geheim vanwege de zonde en de dood. O livro se tornou segredo por causa do pecado e da morte. Als we niet bevrijd zijn van zonde en de dood, dan komen we eraan terug om toch het plan van God te verstaan. E quem nasce de novo e é livre do pecado e da morte, chega na condição de começar a compreender os segredos, os selos. Nou, hier kunnen we zien dat eigenlijk de vraag rijst door een grote engel, wie is waardig om het boek te openen en de zegels te verbreken? En niemand in de hemel, nog op aarde, nog onder de aarde kon het boek openen of ernaar kijken. Então a pergunta inicial foi feita por anjo, quem é digno de abrir o livro e quebrar os selos? E a resposta falou que ninguém no céu, na terra, nem debaixo na terra, pode abrir o livro, olhar para ele. Dus, twee processen, openen en bekijken. Então são dois processos, abrir e enxergar e compreender. Openen betekent toegang vinden tot het binnenste. Abrir significa ter licença para entrar no interior. En kijken betekent herkennen en begrijpen. E olhar significa reconhecer, compreender. En dat heeft mij heel diep geraakt, de uitspraak van Johannes. En ik weende zeer. E eu me impressionei muito com a pronúncia de João. Eu chorei muito porque ninguém foi considerado digno de abrir o livro. Omdat niemand waardig werd bevonden om het boek te openen of ernaar te kijken. Eu chorei muito porque ninguém foi digno de abrir o livro ou olhar para ele. Waarom moet Johannes huilen? E por que então João tem que chorar?
Hij lijkt zichzelf één te maken met het verlangen van God. Ele parece se tornar com o desejo de Deus. Met Gods plan en raad. Ook al weet hij het nog niet. Ele está se tornando uma unidade com o plano e o conselho de Deus, mesmo que ele próprio ainda não sabia. Maar het raakt Johannes, hij moet huilen, vandaar dat hij wel een idee heeft dat hier is er sprake van een plan van God, maar niemand kan dit lezen of bekijken, openen. O que tocava o coração de João é que ele não tinha nenhuma ideia, que ele estava no mesmo desejo de Deus, procurando alguém que fosse digno. Ja, maar één ding is duidelijk voor Johannes, God heeft een plan, een mysterie, daarom iets groots. Então, uma coisa ficou clara, que Deus tinha um plano, um mistério, que era uma coisa grande. God zoekt iemand die waard is, een geschikte. Então, Deus está procurando alguém que era digno, que era adequado para aquilo. Maar Johannes ziet hem ook nog niet. E nem este João o viu. Het verscheurt hem van binnen. Então ele se despedaça por dentro. Gods plan laat hem niet onverschillig. O desígnio de Deus não o deixa indiferente. Hij is vol verwachting. Wie zal het zijn? Het moet toch iemand hier zijn? Ele está cheio de expectativa. Quem será? Tem que ser alguém. Ja. En een van de oudsten zegt dan komt de vertroosting tegen mij. Ween niet, zie de leeuw uit de stam van Juda, de wortel van David, heeft overwonnen om het boek met zijn 7 zegels te openen. E aí vem um conforto. Dos anciãos me disse, não chore, eis que o leão da tribo de Judá, a raiz de Davi, venceu para abrir o livro com seus 7 selos. En Johannes is de eerste die leert dat God al een oplossing heeft. E João, então, é o primeiro que entende que Deus já tinha uma solução. En dan is er sprake van de leeuw uit Juda en die heeft overwonnen. Dat is voor ons duidelijk natuurlijk Jezus. Então, para nós é claro que o leão na tribo de Judá conquistou e ele é Jesus. Ja. Hij komt vanuit de stam van Juda, dat weten we, hè? De wortel van David. Ele que descendente de Judá, raiz de Davi. A gente sabe disso. Over deze uitspraak, ik weet het zeer, vraag ik me af. Vindt God vandaag nog steeds mensen die kunnen huilen over Gods plan, als het niet kan worden uitgepakt? Eu me pergunto, será que Deus ainda encontra pessoas assim, que choram pelo plano de Deus, se ele ainda não foi desvendado? Je hebt een idee van het plan van God en niemand heeft interesse om dit plan te openen. Você tem a visão do plano de Deus, mas ninguém tem interesse de olhar e abrir. En Johannes die was geraakt van binnenuit om toch wel mee te komen in die opening van deze plan. E João, ele estava aberto para avançar junto com Deus para descobrir o destino deste plano. En dit verlangen van binnen het hart van Johannes is een heel belangrijke sleutel, omdat God deze openbaring kan aan Johannes verder doorgeven en openen. E para João, isso é muito importante, porque ele enxergou, ele experimentou como Deus tinha um plano para abrir esse selo. Hij wil zich inzetten voor deze plan. E João também quis se colocar para enxergar quem podia abrir esse plano, executar esse plano. Hij gaat niet slapen en denkt, nou, het zou een tijd komen, dat zal God wel weten hoe hij dat moet.
João não foi dormir ou fazer outra coisa no entendimento que um dia Deus ia fazer, Deus sabia como executar. Nee, Johannes weende zeer. Não, João ficou ali chorando. Het raakt hem van binnenuit. É algo que vem do interior para fora. En zijn wij mensen, zoals Johannes? Será que nós somos como João? God zoekt ook nog vandaag Johannessen. Deus está procurando pessoas como João, Die wel interesse hebben aan zijn plan en zijn uitvoering en verwerkelijking. que tem, Realisatie. Ja. que tem interesse em descobrir os seus planos e como ele vai realizar essas coisas. God heeft Johannes hartstikke nodig. Deus precisava de João Vanwege zijn hart. por causa do seu coração. God heeft ons van hartstikke nodig vanwege onze hart. Deus precisa de nós por causa do nosso coração. God zoekt nog steeds vandaag mensen die wel willen meegaan in deze plan van God. Deus está procurando pessoas que querem dar continuidade ao plano dele. En zich afvragen, hoe kan ik meewerken dat dit plan realiteit wordt in onze levens en in de verdere toekomst. Deus procura pessoas que querem executar o plano dele e se pergunta como que eu posso dar a minha vida para que esse plano seja realizado. Ja. Ik denk dat God vandaag nog steeds mensen zoekt die kunnen huilen over het Gods plan als het niet kan worden uitgepakt. Eu tenho certeza que Deus ainda está procurando pessoas que choram porque ainda tem coisas que Deus deseja fazer e parece que ainda não foi feito. En daar wil ik natuurlijk vanavond een punt maken. Que não En é ook een oproep daarin neerleggen. Dat jullie nadenken en beslissing nemen. Ik wil toch meekomen in de plan van God. En ik heb een hart vol van liefde om dit te herkennen en te ervaren. Na tradução anterior eu terminei como que ainda não foi feito, não é essa tradução, que ainda tem que ser feito. Deus está procurando pessoas que querem executar, que querem se colocar à disposição para executar o plano dele aqui, algo que sai do coração de Deus. Bestaat alleen in voorwaarden. Só tem uma condição. Lief. Só tem uma condição. Ame-o. Ame a Deus. Ja. In 1 Corinthians 2, vers 9 en 10 kunnen we lezen. Em 1 Coríntios capítulo 2, do 9 a 10, podemos ler. Ja. Maar zoals geschreven staat, oog heeft niet gezien en oor heeft niet gehoord en in het hart van de mens is niet opgekomen wat God bereid heeft voor hem wie hem lief hebben. Maar God heeft ons geopenbaard door de Geest, want de Geest doorzoekt alle dingen, ook de diepten van God. Mas como está escrito, nem olhos viram, nem ouvidos ouviram, nem jamais penetrou em coração humano que Deus tem preparado para aqueles que o amam. Mas Deus nos revelou pelo Espírito, porque o Espírito a todas as coisas perscruta até mesmo as profundezas de Deus. Dus die geheimenissen zijn vastgelegd voor die mensen die hem lief hebben. Então, veja que aqui está dizendo que os segredos estão para as pessoas que o amam. Ik heb natuurlijk ook geheimenissen en die kennen jullie niet allemaal. Eu tenho segredos que talvez ninguém de vocês saiba. Maar mijn vrouw kent ze wel. Mas a minha esposa, ela sabe todas. Vandaar dat ik zij lief heb en zij heeft mij lief. Por isso que eu a amo e ela também me ama. De liefde is de sleutel om toegang te vinden voor de geheimenissen van elkaar. Então, o amor é a chave que dá acesso aos segredos um do outro. En zo is ook met ons en God. Assim também entre nós e Deus. En God helpt ons met zijn geest. Het is openbaar geworden door de geest, schrijft Paulus.
Então Paulo está dizendo aqui que as coisas foram reveladas pelo Espírito. Dat is een hele grote liefdebewijs van God naar ons toe, dat hij ons dingen ook kan openbaren door de geest. Isso é um amor imenso de Deus para nós. A prova é que ele pode revelar as coisas pelo seu Espírito. En dat deze geest alle dingen kan doorzoeken, ook de diepten van God. E esse Espírito, ele sabe todas as coisas, até as profundezas de Deus. Dus ook het boekrol van God op de troon. Inclusive o rolo de Deus no trono. Johannes ervoer een openbaring door de geest. João experimentou essa revelação pelo Espírito. Dat is een voorbeeld. Esse é um exemplo. En wij ervaren het zeker ook. E nós vamos experimentar isso também. God wil ons openbaring geven door zijn geest. Deus quer nos dar essa revelação por meio do seu Espírito. Om de diepten van God en daarmee zijn herstelplan te herkennen. Nós vamos reconhecer as profundezas de Deus e, portanto, o seu plano de restauração. En dan reizen we met het lam mee als hij de zegels verbreekt. Então nós estamos juntos com o Cordeiro quando ele quebra os selos. In hoofdstuk 6 begint dat, het proces. E esse processo começa no capítulo 6. Ja. Wanneer hij fase na fase van het herstelplan realiseert. Então, quando ele, fase após fase, executa o plano de Deus. In mijn eigen leven. Na minha própria vida. In jullie leven. Na vida de vocês. En in de leven van zijn gemeente, dat is zijn lichaam. E na vida da igreja, que é o seu corpo. Het herstelplan wordt gerealiseerd in ons. Então, o plano de Deus é executado em nós. De boekrol is geen stuk voor te beschouwen, maar het is wel een openbaring voor het herstelplan in ons eigen leven, in ons en door ons. O rolo de Deus não é apenas para ficar olhando e examinando, mas ele se torna revelado em nós, por meio de nós. Nu, je kunt zien wat gebeurt nu in de hemel, als nu Johannes dan ziet of hoort dat Jezus is gekomen. E agora você vai ver o que aconteceu no céu quando João descobre que Jesus era digno de abrir o rolo. Ik ga nu verder in vers 6. Eu vou continuar lendo o versículo 6. En zie, ik zag in het midden van de troon en van de 4 levende wezens en in het midden van de oudsten een lam staan, geslacht, met 7 horens en 7 ogen. Dat zijn de 7 geesten Gods uitgezonden over de hele aarde. Então vi no meio do trono dos 4 seres viventes e entre os anciãos de pé cordeiro como tem sido morto. Ele tinha 7 chifres e como 7 olhos, que são os 7 espíritos de Deus enviados por toda a terra. Zie je de ogen die opengaan van Johannes en zie, ik zag. Então vê que os olhos foram abertos ali e ele então diz, eu vi. Ja. Nu gaat het nog verder in vers 7. Ainda continua no versículo 7. En het kwam en ontving de rol uit de rechterhand van hem die op de troon zat. E veio, pois, e tomou o livro da mão direita daquele que estava sentado no trono. Johannes ziet het lam die zegt, God mijn vader, geef het plan in mijn handen. Ik kan het wel verstaan, ik zal het openen en ik zal het realiseren. Então, na realidade, João viu e depois veio e tomou o livro da mão direita daquele que estava sentado e agora viu o Pai dizendo como iria executar. Het lam heeft het ontvangen, dus hij was open daarvoor. O cordeiro que recebeu, por isso ele estava pronto para isso. En welke vertrouwen van God in het lam, dat het lam het wel kan doen. Então, qual era a confiança que Deus tinha no cordeiro, que o cordeiro era capaz de executar? In vers 8. En toen het de boekrol aannam, vielen de 4 levende wezens en de 24 oudsten neer voor het aanschijn van het lam.
Ieder met een zither en gouden zalen vol reukwerk. Dat zijn de gebeden van de heiligen. E quando tomou o livro, os 4 seres viventes e os 24 anciãos prostraram-se diante do Cordeiro, tendo cada um deles uma harpa e taças de ouro cheias de incenso, que são as orações dos santos. Wat gebeurt hier? En toen het de boekrol aannam, dan komen al deze wesen, oudsten of engelenwesen in aanbidding. O que acontece quando o Cordeiro toma o livro é que surgem todos esses seres viventes, os anciãos, os anjos, que começam a adorá-lo. Eindelijk is iemand die het boekrol kan aannemen en heeft het aangenomen. Ah, e a canção era digno és de tomar o livro, de abrir os 7 selos. En ze vielen allemaal neer om de lam aan te bidden. E todos se curvaram para adorar o Cordeiro. Vers 9. En zij zongen een nieuw lied en zeiden, waardig zijt gij de boekrol in ontvangst te nemen en zijn zegels te openen, want gij zijt geslacht en hebt vrijgekocht voor God met uw bloed mensen uit alle stam, taal, gemeenschap en volk. E entoava um novo cântico, dizendo, digno és de tomar o livro, de abrir os selos, porque foste morto, e com teu sangue compraste para Deus os que procedem de toda tribo, língua e povo e nação. Zij zingen een nieuw lied. Eles estão cantando um cântico novo. Ze zingen niet met het oude lied. Eles não cantam o canto antigo. Wij zingen helaas nog te veel het oude lied. Nós, muitas vezes, infelizmente, só cantamos os cânticos antigos. Maar als we zien wat gebeurt in de hemelen, dan zingen we ook het nieuwe lied. Mas se você enxergar nessa noite o que acontece no reino dos céus, você vai passar a cantar um cântico novo. Dat kan men niet leren, schrijft Openbaring 14. Nog een keer? En dit nieuwe lied kan men niet leren. Dat schrijft, kunnen we lezen in hoofdstuk 14. E esse cântico novo nós não podemos aprender conforme o capítulo 14. En al deze wesen, deze oudsten, en die zeggen dan verder in vers 10, en gij hebt hen gemaakt voor onze God tot een koningschap en priesters, en zij zullen als koningen heersen op aarde. Vers 10. Vers 10. E para o nosso Deus os constituíste reino e sacerdote, e reinarão sobre a terra. En dat gaat toch verder, dit feest. Zie maar in vers 11. En ik zag en ik hoorde een stem van vele engelen rondom de troon, en de levende wezens en de oudsten, en hun aantal was 10.000, 10.000-tallen en duizenden-duizendtallen. E a festa continua quando diz o versículo 11, vi e ouvi uma voz de muitos anjos ao redor do trono, dos seres viventes e dos anciãos, cujo número era de milhões, milhões e milhares de milhares. Ja. Zeggende met grote stem, waardig is het lam dat is geslacht om te ontvangen de kracht, rijkdom en wijsheid, sterkte, eer, glorie en zegening. Proclamando em grande voz, digno é o Cordeiro que foi morto de receber o poder, e riqueza, sabedoria, força e honra e glória e louvor. Wat een doorbraak in deze hele architectenbureau. Então, o que nós podemos entender que nessa agência de arquitetura houve rompimento. Met al deze medewerkers die God om zich heeft. Om te helpen dat dit plan kan uitgevoerd worden nu. Com todas as pessoas que podem executar esse plano junto com Deus. Wat een feest, wat een vreugde, wat een aanbidding, wat een respect voor deze lam. Que festa, que adoração, que respeito, que honra para este Cordeiro. 13. En ieder schepsel in de hemel en op de aarde en onder de aarde, op de zee en alles wat daarin is, hoorde ik zeggen aan hem die op de troon zit en aan het lam, de zegening en de eer, de glorie en de kracht tot in de eeuwen der eeuwen.
Então ouvi que toda criatura que há no céu, sobre a terra, debaixo da terra e sobre o mar, e tudo que neles há, estava dizendo: aquele que está sentado no trono e ao Cordeiro seja o louvor e a honra e a glória e o domínio pelos séculos dos séculos. En de 4 levende wesen zeiden Amen, en de oudsten vielen neer en brachten hem hulde. E os 4 seres viventes responderam: Amém. Também os anciãos prostraram-se e o adoraram. Zie je, lieve broeders en zusters, wat hier gebeurt in de hemelen? Vocês agora têm uma noção do que está acontecendo nas regiões celestiais. Wat een doorbraak als Jezus de boekrol overnam. Que vitória quando Jesus assumiu o rolo. Wat een hoop en vreugde dat die plan kan nu geopenbaard worden, verstaan worden en gerealiseerd worden door het lam. Que esperança, que alegria, que felicidade agora que todas as coisas podem ser reveladas pela ação do Cordeiro. Dan moeten niet al deze wesen van engelen en oudsten in de hemelen neervallen om hem aan te bieden. O resultado é que imediatamente todos os seres que estão no céu e os anciãos e anjos se encurvam e o adoram. Zij zijn geraakt. Ik denk ook dat ze niet meer wenen. Vandaar dat nu iemand hier is, het lam. E agora não precisavam mais chorar porque já existia alguém que era o Cordeiro. Als wij ook een beetje kijk hebben op deze gebeurtenis in de hemelen, dan moeten wij neervallen voor het lam en aanbieden. Se você tem uma noção agora do que aconteceu no reino dos céus, você tem que se encurvar e o adorar. En dan kan de plan van God verder geopend worden in ons. E aí, só dessa forma, o plano de Deus pode ser executado em nós. Waar is mijn reactie op dit gebeuren? Qual é a minha reação sobre este acontecimento? Hoe beleef ik dat van binnenuit, dit verhaal? Qual é a minha experiência de dentro para fora? Como eu vivo isso na prática? Heb je kunnen nog wenen dat niemand is en nu vol vreugde en aanbidding kan neervallen? Você que ainda chora, você pode agora se curvar e se completar com alegria. De gemeente van Jezus Christus wil daarin meegaan en zal daarin meegaan vol hart en liefde. En dan kan Jezus zijn plan in zijn gemeente ook verder ontwikkelen. A igreja de Jesus Cristo, ela tem que acompanhar e entrar nesse processo para que Deus possa, por meio de Jesus, executar o seu plano. Als hier geen Johannes zou geweest zijn en als wij ook niet hier zijn, die Welt zich openstellen voor het plan, dan zal het plan dicht blijven. Se você não for como João e não se abrir para enxergar, para entender, para você e para todos, esse plano vai ficar em segredo. Dan blijft de hemel nog toegerold zoals een boekrol, zo staat het in Openbaring 6. Então o reino dos céus ainda vai ser enrolado como um rolo selado. Isso está escrito no capítulo 6. En de vijand wil alles daaraan zetten dat het boekrol in onze leven verder toegerold wordt en niet geopend wordt. E o inimigo, o diabo, ele faz de tudo para que os nossos olhos sejam fechados e esse rolo não seja aberto. Vandaag kunnen wij praktisch zien wat gebeurt in gemeentes. E isso nós vimos na forma prática o que está acontecendo nas igrejas. Het woord wordt minder. A palavra está diminuindo. En de events worden groter. En de wat? De avonturen in de gemeente die worden groter. De toneelstukjes worden groter. E as aventuras, a fantasia, o teatro está se tornando cada vez maior no reino, nas igrejas. Studeer een keer de derde zegel, dan wordt het woord heel dun en niemand kan meer het woord oppakken. Estude pouco sobre o terceiro selo, onde a palavra desaparecerá e quase ninguém consegue mais tomar essa palavra.
Ik heb deze dagen weer opgemerkt, en ik merk dat ook in mijn eigen leven zelf. Het is af en toe echt moeilijk om de Bijbel te openen en daarin te lezen. En om te kunnen geraakt worden door Gods geest om in openbaring te krijgen. Eu experimento na minha própria vida e nós sabemos que nesses últimos dias está cada vez mais difícil a igreja ler a Bíblia e ser tocado pelas verdades de Deus que estão reveladas ali. En ik herken zelf in mijn eigen leven en ook in sommige broeders en zusters dit werking van de duivel die niet wil dat wij kunnen verder gaan in de openbaringen wat God wil ons openbaren door zijn geest. Eu experimento na minha própria vida e eu digo também que cada vez mais as pessoas estão fechadas, impedindo a revelação de Deus pelo Espírito. En dat is een hele grote ramp voor Jezus en een ramp voor de gemeente en een ramp voor het plan van God die blijft nog steeds niet verder uitgebouwd te worden. E isso é uma tragédia para Jesus, uma tragédia para a igreja e uma tragédia para o plano que Deus quis executar, mas ele não tem como executar. Mensen, wij willen meewerken met Gods plan en wij willen ons openstellen en zichzelf aanbieden. Heer, hier ben ik. Doe met mij wat u wil is. En ik wil verder gaan in de inzichten om het door te brengen in mensen in mijn eigen leven. O que Deus está esperando são homens e mulheres que dizem, Senhor, aqui estou. Conclui a tua obra na minha vida, o teu plano, e vá além para que possa também executar esse plano na vida de outras pessoas. En zulke mensen heeft Jezus hartstikke nodig. Essas pessoas Jesus está precisando. En dan zing je in Psalm 1, vers 1 tot en met 3. E no Salmo 1, Salmo 1, de 1 a 3. Ja. Zalig is de man die niet meeging in het beraad van bozen, op de weg van zondaars. Niet is blijven staan op de zetel van de protsers. Niet ging zitten. Nee, in het onderricht van de ene heeft hij behagen. Diens onderricht beeldt hij de dag door en de nacht. Wezen zal hij als een boom geplant aan beken water. Dus zijn vrucht geeft op zijn tijd en zijn blad valt niet af. Al wat hij doet zal hem gelukken. Bem-aventurado o homem que não anda no conselho dos ímpios, não se detém no caminho dos pecadores e nem se assenta na roda dos escarnecedores. Antes o seu prazer está na lei do Senhor e na sua lei medita de dia e noite. Ele é como árvore plantada junto à corrente de águas que no devido tempo dá o seu fruto, cuja folhagem não murcha e tudo quanto ele faz será bem sucedido. Dus lust hebben in zijn wet, in zijn gedachten, in zijn plan. Então é esse homem que tem prazer na sua lei e no seu plano. Wil je mee? Você quer participar disso? God zegen daarvoor. Amen. Deus abençoe vocês. Amém. Amen. Paulo, muito obrigado. Paulo, hartelijk dank. Wil je voor ons bidden? Quer orar por nós? Ja. Herr Jesus, dank u wel voor deze mensen die boodschap kunnen luisteren. Senhor Jesus, obrigado pelas pessoas que vão ouvir essa mensagem. Herr, breng deze honger in hun harten terecht. Senhor, traga essa sede, essa fome no coração deles. De diepte verlangen om mee te gaan in deze openbaring van uw plan. O desejo profundo para ir contigo, caminhar contigo nesse plano. Wek deze mensen op, maak ze wakker. Senhor, desperta essa igreja, acorda eles, Senhor. En dat de geest van God kan hun dingen openbaren. Que o Espírito de Deus possa revelar o coração deles. Deze mensen zijn het waard. Essas pessoas são dignas. Vandaar dat ze Jezus lief hebben. Por isso que elas amam Jesus. En ook wil Jezus navolgen. E querem seguir Jesus. We hebben al uw hulp zo nodig om dit proces verder te gaan, ondanks alle tegenwerkingen. Nós precisamos a tua ajuda para executar isso, mesmo com tanta resistência. Maar we komen steeds verder en door.
Nós estamos avançando cada vez mais. Ook deze mensen daar in Brazilië. E também nossos irmãos aí no Brasil. En Heer, ik wil ook bidden voor Patrick. Vind een weg voor zijn ogen, Heer, om hem verder te kunnen helpen. Senhor, eu quero orar pelo Patrick, para que o Senhor continue abrindo o caminho para ajudá-lo. En al wat hij doet, zal hem gelukken, hebben wij gelezen. E tudo que o Senhor faz, tudo que o Senhor desejar, será feito. Amen. Amém. Paulo, não nos deixe só, laat ons niet alleen. Nee. Ja, ik had echt veel behoefte aan om deze boodschap ook door te geven in Brazilië. Eu estava ansioso para levar essa mensagem para os irmãos no Brasil. Het is Muito belang voor obrigado. jullie. Ja, het is belang voor jullie en voor ons. Esse é importante para vocês, mas também para nós. Ok? Ja. Deus Ok. abençoe. Dê a saudação à igreja. Groeten gemeente voor ons. Ja, doe ik graag. Hartelijk bedankt. Ja. Ok. Tchau. Oké. Os Ciao. irmãos-